Je kennen ze overal wat zien komen. In sletten, kanalen en op een jachtwerf. Vertutten is ze plezierboten. Je zou het denken een gevolg van de crisis. Al denken ze daarbij jachthaven de Draait in Drachten wat oorzoer. Ik kan mijn leeftijd te meiden hebben. Het kan wezen dat de ben studie gaan en die zit over de hele wereld. Dus het kan best wezen dat hij net meer in de buurt bent en denkt, oh ja, daar leid ik nog aan boord. Oh ja, maar ik wat aan gebeuren. Heel logisch alweer, vinden wij. Het kan natuurlijk ook gebeuren dat een boord zeg maar geen eigenaar heeft. Dat gebeurt ook wel eens. Maar hoe slim is het nou maar die vertuttezing? We jaren bij uw twee grootste watersportgemeenten, de Frieske Marne en Zuidwest-Friesland. Het beeld is gelijk. Er is geen toename van wrakking op het water. Maar ze binnen de wol en dat wordt net tastien. Nou, het is voor het zicht net goed. Voor het water kan het een gevaar wezen voor de vaartuigen. Een belemmering als wij onder water lezen. En dan ben ik gewoon regelgeving die we onder ons houden moeten. Nou, bootjes die verwaarloosd in het water lezen of al onder water lezen, daar gaan we toch wel eens even naar zien. De vertutte boten dat de gemeente de eigenaar net van fine ken, gaan naar de sloop of worden verkocht. Ek jachthaven de Draait handelt in het op het eerste eeg afschreunde boten. Ze werden meestentijds voor een prikje verkocht aan jongeren of gaan uit boetenland. Slopen zat brancheorganisatie NJI graag haar wel, dat gebeurt op de Draait als net. Als de verpauperde boord een probleem is, dan denk ik dat dat net zo is. Ik denk dat voor de NJI de achterliggende gedachte is van hoe kunnen we daar werk uit genereren. En dat is natuurlijk positief. En ik hoop dat het verhaal zo'n positieve draai krijgt natuurlijk. Dat het werk genereert. En ik neem aan dat de NJI dat ik bedoelt.